Ja, misschien wist Geert het al, maar per 1 maart heeft het MEC in Maastricht een nieuwe directeur. En Veer wil er dus kennis met maken. Welkom Erik Broekaert. Dankjewel. Ik denk dat iedereen wel weet wat het MEC precies is. Maar voor degenen die het nog niet helemaal weten, kun je eens even uitleggen? Ja, ik kan me bijna niet voorstellen mensen het niet weten. Het is het evenementencentrum, congrescentrum van Limburg. Maar niet alleen Limburg, je kunt verder gaan. Er zijn natuurlijk veel Europese congressen geweest in het verleden. Er zijn veel evenementen geweest. Onlangs nog de TFAF. Dus eigenlijk kan ik me niet voorstellen dat er mensen zijn die niet weten wat het MEC is in Limburg. Ja, je viel eigenlijk wel met de neus in de boter, hè? Met de TFAF. Hoe heb je dat beleefd? Ja, dat was geweldig. Ik ben 2 dagen voor de TFAF ben ik binnengekomen. Dat betekent dat mensen zijn volop bezig. Je ziet heel de organisatie onder spanning werken. Het is een fantastisch evenement. Ik ken ze weerga niet. Dat zo'n evenement in Maastricht staat is meer dan fantastisch. En ook om het mee te maken, ja, was geweldig. Er is geen overtreffende trap in de wereld van de TFAF. Ja, ze waren meer dan tevreden hè, over de TFAF van dit jaar. Ze waren uitermate tevreden, dus dat is fantastisch. De samenwerking met de organisatie verloopt ook heel goed, al jarenlang. We voelen heel veel liefde voor Maastricht. En Maastricht is ook de oorsprong van de beurs. Dat herkennen en erkennen ze ook. Ja. Dus wat dat betreft moet de TFAF nog jarenlang in Maastricht blijven. Want hoe word je eigenlijk directeur van het MEC? Ja, ik ben ervoor gevraagd. Maar nou ja, goed, een van de kernkwaliteiten zal toch zijn dat je wat langere tijd in het vak moet zitten. Wat heb je allemaal van tevoren gedaan? Ik zit zelf een jaar of 20 in de evenementenvak. Ik heb vrij veel evenementen zelf georganiseerd. Ik ben jarenlang directeur geweest van een andere evenementenhal in het land. En heb zodoende de nodige ervaring opgedaan. Hoe belangrijk is het eigenlijk voor Maastricht om een echte Limburger als directeur te hebben? Ja, dat kan ik zelf wat moeilijk inschatten. Kijk, aan de ene kant is het natuurlijk plezierig als je iemand binnenhaalt die de cultuur enigszins kent. En die vanuit Limburg ook de normen en waarden vanuit Limburg goed kan bepalen. Want jij bent in Sittard geboren? Ik ben in Sittard geboren. Ik heb 20 jaar in Limburg gewoond. Ik heb ook echt Limburgse genen wat dat betreft. Goed zo. Dus ja, wat dat betreft is het belangrijk. Ja, aan de ene kant wel, maar dat wil niet zeggen dat iemand die buiten Limburg zou gekomen dat niet zou kunnen. Nee, absoluut niet. Nee. Maar een nieuwe directeur brengt ook altijd veranderingen met zich mee. Heb jij plannen? Wat je wil veranderen? Ja, nou ja, weet je, wat je wilt veranderen is altijd wat lastig. Want dan moet je goed kijken naar wat er hiervoor is gebeurd. Maar uiteraard heb ik wel plannen. Ik wil het MEC graag stoer en trots positioneren in de markt. Het is een geweldig centrum. Ik ken eigenlijk zijn weerga niet in Nederland. Ik ken hoe wil je dat doen dan? Stoer? Ja, imago stoer dat te zeggen dat we is de mensen in Limburg, maar ook daarbuiten. We moeten trots zijn op het gebouw. Dat moeten we uitstralen, dat moeten we laten zien. Betekent ook in de positionering van het MEC, dat moet je duidelijk naar buiten brengen van goh, waar ben je nou wel voor in en waar ben je niet voor in. Voor congressen is het een geweldig centrum. Het is een fantastische congresfaciliteit. Ook de evenementenhal is echt helemaal geweldig. Het MEC is ooit gebouwd echt als evenementenhal. Als je in Nederland kijkt naar de evenementenhallen, dan zie je dat heel veel hallen van oorsprong een andere functie hadden. Of ze hadden het was een fabriekshal of het was een veemarkthal. Maar het MEC is echt als evenementenhal en congreshal neergezet. En dat zie je echt in de uitstraling van het pand. Maar dat komt ook in uiting met de mogelijkheden die het pand heeft. Ja, nou, vind je het niet moeilijk nu met de crisis in het beurzenland? Ja. Maak je daar niet zorgen over? Ja, het is verschrikkelijk moeilijk. Overigens, evenement is altijd moeilijk geweest. Of je nou wel of geen crisis hebt. Een evenement zijn heel veel zaken ongewis. Je kunt een fantastisch evenement organiseren, maar als het 2 dagen ervoor sneeuwt, heb je een groot probleem. Als de zon te hard schijnt, heb je ook een groot probleem. Dus wat dat betreft, als je een evenementenhal runt of evenementen organiseert, dan weet je dat dat vaak gepaard gaat met problemen. De tijd hebben we niet mee. Aan de andere kant moet je vaak denken in kansen en mogelijkheden en minder in bedreigingen. En er zijn kansen en mogelijkheden voor Limburg en voor het MEC genoeg.
Oké, nou ja, het klinkt allemaal heel erg goed. En ik wens jou heel erg veel succes in jouw nieuwe functie. En de afgelopen 3 weken heb je al als positief ervaren, hè? Ik vind het fantastisch. Ik ben weer terug na 30 jaar in Limburg. En ik voel het als een warm bad. Dus wat dat betreft heb ik het reuze naar mijn zin. Nou, meneer Broekaert, fantastisch dat u hier was en heel veel succes. Dank u wel.